Meerderheid van de Zeeuwen is voor de komst van 2 nieuwe kerncentrales. Of er nou 1 of 2 staan of 3, maakt mij niet uit. België is zo dichtbij. Als daar wat gebeurt, dan gaan we er allemaal aan. En verder in deze Zeeland nu. Op zoek naar het innovatiefste bedrijf van Zeeland. Een Zeeuwse ontwerpster op internationaal podium. Goedenavond. Een meerderheid van de Zeeuwen is voorstander van de bouw van 2 nieuwe kerncentrales in het Sloeggebied. Dat blijkt uit een enquête die Omroep Zeeland heeft laten doen in de provincie. Een kleine 20% is tegen en ruim een kwart heeft geen duidelijke mening. Ja, ik denk dat dat wel nodig is. Als je al ziet wat er nu aan tekort is aan elektriciteitsvoorziening. We moeten voor wat betreft de milieu, zullen we er juist gebruik van moeten maken. Ja, ik heb gehoord dat dat veel vervuiling veroorzaakt en dat vind ik niet echt goed. Mij maakt het verder niks uit. Want we moeten toch verduurzamen en dan kan je dat beter met een kerncentrale doen. Je moet eerst de andere mogelijkheden bekijken en goed bekijken ook, hè? Of het nodig is. Eigenlijk sta ik er gewoon heel blanco in. Ik durf het niet echt te zeggen. Ik heb er niet echt een uitgesproken mening over. Als ze komen vind ik het eigenlijk best als het goed is voor de energieopwekking. En als ze niet komen, ja, mij eigenlijk om het even. Ja, ik vind het eigenlijk wel goed eigenlijk. Want ik denk dat het goed is voor de energie om die op te wekken en dat we dat niet uit het buitenland moeten halen. Ja, of er nou 1 of 2 staan of 3, maakt mij niet uit. België is zo dichtbij. Als daar wat gebeurt, dan gaan we er allemaal aan. Dus voor mij mag er 1 komen, hoor. Ja, verslaggever Nadia Berkelder, je hebt met heel veel mensen gesproken daar. Ja, komt dat toch inderdaad een beetje overeen met de uitslag van die enquête? Een meerderheid voor die kerncentrales? Ja, ik merkte dat veel mensen vinden dat we eigenlijk niet zonder kernenergie kunnen. Omdat we natuurlijk in de toekomst geen fossiele brandstoffen meer kunnen gebruiken. Ik sprak ook mensen die het eigenlijk niet zoveel uitmaakt of er een kerncentrale bij komt of niet. En we spraken ook tegenstanders, maar duidelijk minder dan voorstanders. Nou heb je natuurlijk de verkiezingen, hè, die komen eraan, de Tweede Kamerverkiezingen. Dan merk je ook al bij debatten dat kernenergie een heel belangrijk punt is, hè? Ja, het is echt een punt waarop partijen zich proberen te onderscheiden. Ik sprak met Anita Pijpelink. Zij is kandidaat Kamerlid voor GroenLinks PvdA. En zij is tegenstander van kernenergie. En ik vroeg haar of het niet botst met haar wens om volksvertegenwoordiger te zijn voor alle Zeeuwen. Nou, ik zit namens de Rood-Groene in de Tweede Kamer als ik erin mag zitten. Laat dat ook duidelijk zijn. Hè. Ik ben echt lid van GroenLinks Partij van de Arbeid fractie dan. En dat zijn de idealen waar ik voor sta. Het voorgenomen besluit van Jette om Borselen aan te wijzen als eerste voorkeurslocatie. Ja, heel veel mensen hebben echt nog niet het gevoel of daadwerkelijk het moment gehad waarop ze ja of nee konden zeggen. Pijpelink vindt dat er beter met de Zeeuwen gepraat moet worden over alle gevolgen van de komst van nieuwe kerncentrales naar Zeeland. Nou, laten we beginnen met het breder te trekken dan alleen maar de inwoners van Borselen. Kijk, een kerncentrale, of die er nu wel of niet komt, heeft impact op meer dan alleen maar de directe leefomgeving. Natuurlijk, die mensen moeten er tegenaan gaan kijken, tegen die bouwput en tegen het ding als die er staat. Maar ik zeg altijd, ik heb hier in Middelburg ook jodiumpillen liggen voor mijn kinderen op het moment dat het misgaat. Dus ik vind wel, die inspraak die moet breder. Breder dan alleen maar de inwoners van Borselen. Daarnaast moet de hele discussie rondom de energietransitie breder dan alleen maar wel of tegen, voor of tegen kernenergie. Nou, laten we dat eerst eens op gaan starten met elkaar. Ja, Nadia, nou zegt Anita Pijpelink, er moet meer met de Zeeuwen gesproken worden. Maar ja, dat gebeurt toch al? Ja, dat klopt. Maar het gaat nu eigenlijk alleen maar over de voorwaarden waaronder kerncentrales gebouwd kunnen worden. En zij vindt dat er ook nog gesproken moet worden of we dat eigenlijk wel willen met z'n allen. En ze vindt ook dat er een discussie moet komen over de alternatieven voor kernenergie. Nadia Berkelder, dank je wel. Er is opnieuw een geval van blauwtong vastgesteld in Zeeland. Dit keer in Waarden. Blauwtong maakt schapen en geiten ernstig ziek. In veel gevallen gaan ze er ook aan dood. Nadat er eerder 1 geval in Middelburg was geconstateerd, leek de ziekte verdwenen in Zeeland. Maar nu is er dus weer een geval in Waarden, blijkt uit gegevens van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. De ziekte is niet besmettelijk, maar wordt overgebracht door een insect, de knoet. Er is nog geen vaccin tegen blauwtong. En Zeeland die lijkt er tot nu toe nog redelijk genadig van af te komen, want in andere provincies grijpt de blauwtong toch behoorlijk om zich heen. De havens van Vlissingen, Terneuzen en Gent hebben hun overslag flink zien dalen in de eerste 9 maanden van dit jaar.
Volgens de overkoepelende North Seaport komt dat door hoge energieprijzen en de oorlog in de Oekraïne en het Midden-Oosten. Het gaat om een daling van ruim 11% ten opzichte van dezelfde periode vorig jaar. Maar nou was vorig jaar wel het beste jaar ooit voor het havenbedrijf. Dat rode puntje op de nummerplaat en dan hier zo op. Politieagentjes spelen met een echte lasergun. Kinderen konden in de Nieuwbonendijkenlaan in Vlissingen vandaag de snelheid meten van voorbij sjezende auto's. Het is een initiatief van buurtbewoner Jos Otte. We laten de kinderen de snelheid meten tot ze ervaren hoe hard dat auto's rijden. Hoe gevaarlijk dat het is als ze zich niet aan de snelheid houden. Als je een rode puntje ziet, dan moet je hierop klikken en dan rijden de auto's te hard. Als mensen te hard rijden, moet je deze doen. En als mensen goed rijden, moet je deze doen. Het rode bordje werd helaas vaker omhoog gehouden dan het groene. Volgens Otte wordt al jaren te hard gereden op de Nieuwbonendijkenlaan. Er moeten er maatregelen genomen worden. Voor mij pad met een flitsapparaat, voor mij pad met wat meer drempels in de weg, noem maar op. Er zijn plenty mogelijkheden wat dus kan. Ja, Otte had de laserguns trouwens, zegt hij, geleend bij Veilig Verkeer Nederland. Dat kan gewoon. Hij gaat de meetresultaten doorgeven aan de gemeente en de politie. Innovaties, daar draait het om bij de Zeeuwse ondernemersprijs Emergo. Tijdens de komende grote bedrijvenbeurs Contacta in de Zeelandhallen wordt de prijs weer uitgereikt aan het bedrijf dat dit jaar de meest vernieuwende producten of diensten heeft. 20 bedrijven wonnen de prijs inmiddels en de vraag is wat die award hen opgeleverd heeft. De winnaar van de Emergo 2017 is Deltavorm. De Emergo bestaat uit een juryprijs en een publieksprijs die jaarlijks worden uitgereikt. In 2017 was het de eer aan Deltavorm uit Scharendijken. Het was wel spannend, ja. We hadden eigenlijk geen idee. We deden voor het eerst mee met zoiets. En tegelijkertijd liep ook van de MKB, een landelijk ding, deden we ook aan mee. En ja, we hadden gewoon geen idee, maar het was wel, de uitkomst was leuk. Deltavorm maakt vormpjes voor bijvoorbeeld snoep. Zeeuwse klanten heeft het bedrijf niet, want ze werken wereldwijd. Maar er werken 20 mensen en die komen grotendeels wel uit Zeeland. En daarom heeft het bedrijf zeker iets aan de winst van de Emergo gehad. Ja, heel veel mensen die hebben het uiteindelijk wel gezien, merk je. En gewoon in de omgeving. En als wij mensen zoeken, dan krijg je wel veel aanmeldingen. Dus dat is wel positief, staan een beetje goed bekend. En we krijgen ook goede stagiaires van scholen om hier een opdracht te komen doen. Dus dat is allemaal heel positief. De Zeeuwse Innovatieprijs Emergo wordt jaarlijks uitgereikt aan het Zeeuwse bedrijf met de meest bijzondere uitvinding. De prijs is dan ook bedoeld om Zeeuwse innovaties te stimuleren en te waarderen. En te zorgen dat die bedrijven bekender worden binnen en buiten onze provincie. Dat durf ik niet te zeggen. Ik ben bang dat het misschien niet ver buiten de provincie komt. Maar ik heb het zelf niet gemerkt. Ik denk dat de Emergo best wel binnen Zeeland blijft. Maar omdat we de Emergo-prijs hadden gewonnen, waren we ook tussen de KVK Innovatie Top 100 beland. En daar zijn we op de 9e plek terechtgekomen. Dus ja, misschien als gevolg van de Emergo-prijs, maar het zal ongetwijfeld met elkaar te maken hebben. In 2021 won Q Aviation uit Middelburg de prijs. Zij maken onder meer lampen voor helikopterplatforms. De prijs heeft op die manier impact gehad dat we meer bekend werden gewoon in de regio Zeeland. Dus dat we echt, nu heb je bijna dat iedereen wel iets weet van, als ik kan vertellen, ik maak iets van verlichting voor heliplatform, dat ze denken, hey, Q Aviation. En dat komt wel echt door die Emergo-prijs. Naamsbekendheid dus, maar het bedrijf zelf vindt de Emergo ook belangrijk. Ja, het is altijd beter om aan iemand te kunnen vertellen, je komt nu bij een bedrijf te werken die een prijs heeft gewonnen voor innovatie, dan dat je dat niet kan vertellen. En sowieso denk ik dat het heel belangrijk is voor Zeeland dat we er ook iets voor terug kunnen doen. Als in, we moeten innovatieve en jonge bedrijven binnen Zeeland zien te houden. Omdat er gewoon, er zijn zoveel mooie dingen in Zeeland. Dus waarom niet mooie en innovatieve bedrijven? De Emergo Award wordt op 7 november uitgereikt tijdens de netwerkbeurs Contacta. En nog meer moois uit Zeeland. De jonge Zeeuwse ontwerper Naomi Remijn toont deze week haar nieuwste ontwerpen op het internationale podium van de Dutch Design Week in Eindhoven. Haar werk toont een Zeeuwse traditie in een gloednieuw jasje.
Een grote foto van een Walcherse boerin nodigt bezoekers van de Dutch Design Week uit voor de solo-tentoonstelling van ontwerper Naomi Remijn. Want het is de Zeeuwse dracht die Remijn inspiratie gaf voor haar lampen en wandkleden. Achter ieder plooitje zit een steekje en dat doe je in een bepaald patroon en daardoor krijg je dus al die vormen. Het zijn dezelfde steekjes als in het smokwerk van de beukjes die de vrouwen vroeger zelf naaiden. Ieder plooitje zit vast met een steekje en in mijn werk is dat dus ook precies op dezelfde manier gemaakt en dan heel erg uitvergroot. Het handwerk is dan wel uit de kleding verdwenen, maar is nog wel goed toe te passen op meubels, vindt ze. In de hedendaagse tijd gaat het gewoon te snel voor handwerk. Maar in je meubels zet je natuurlijk 1 keer neer en daarna blijven die meestal gewoon heel lang zo. En daar kun je dus wel nog die mooie ambachtelijke technieken toepassen. De Dutch Design Week duurt nog tot en met zondag. Het is echt herfst en dat levert mooie plaatjes op. Het was vandaag wel regenachtig en het werd zo rond de 12 graden. En het blijft de komende dagen herfstachtig. Zondag mogelijk ook nog met een klap onweer erbij. En kijk voor meer nieuws in Zeeland op onze app en ook op onze site. Bijvoorbeeld kijk naar ons artikel over het Zeeuwse afval dat een jaar lang in Terneuzen wordt opgeslagen, in plaats van dat wordt afgevoerd naar de verbrandingsovens van de AVR in Rotterdam. En dat komt omdat de installatie daar zelf brand heeft gehad en eruit ligt. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en graag tot morgen.